En nu, ja, dat blauwe balletje markeert de verste afstand. Sievertop. Met een zeesprongetje zich geplaatst in de finale. En nu weet ze zich te corrigeren en gaat ze onder de aanval op die leidende positie. Maar ja, dat blauwe balletje, dat is de verste afstand bij de dames. En die gaat ze pakken. Wisselboekva, inderdaad een keurige 14,98 meter. En daar, Rutger Haanstra, ja u ziet het, het straalt er vanaf. Prachtige sprong van... Stop helemaal stil. Daar was hem alle reden toe om dat te roepen, maar hij had zelf heel snel geladen dat hij de zaak niet reed. Is de allemaal niet daar, wou ik zeggen. Verbetert zich wel, maar niet in de aanval. Pomsa, die kan de stad stuk en die kan hem maximaal uitkomen en dat gaat hij doen. En dus Rutger, die verbetert zich niet, blijft dus verstand natuurlijk. Het is zijn thuiskans weer richting die 20 meter. En het lijkt goed te gaan en hij krijgt de tijd en hij gaat om het uitbrengen. Ver voor Thomas, wat zijn uitbrengen. Maar ik door de tijd te stellen van het kampioen. Thomas